belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose regering gaat in cassatie tegen de uitspraak die het gemeenschappelijk hof op het eiland een week eerder heeft gedaan over het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht. Curaçao ziet namelijk geen enkele juridische verplichting, niet nationaal en niet internationaal, om het traditionele huwelijk open te stellen voor mensen van hetzelfde geslacht. Volgens de Curaçaose regering is de uitspraak van de rechter niet correct. Zoals bekend deed het gemeenschappelijk hof van justitie vorige week uitspraak in 2 zaken tegelijk. Eén die vanuit Curaçao was aangespannen en één vanuit Aruba. In het Curaçaose parlement is gisteren de wet normering topinkomens aangenomen. 20 parlementariërs stemden voor, 1 stemde tegen. Dit betekent dat directeuren van overheids-NV's de komende 2 jaar hetzelfde salaris blijven houden, maar in de 3 daaropvolgende jaren zullen ze teruggebracht worden tot maximaal 130% van het salaris van de minister-president. Op die manier wil Curaçao de hoge salarissen bij overheids-NV's terugdringen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of para transita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het Curaçaose parlement vergaderde gisteren lang over het wetsvoorstel voor de normering topinkomens. Minister van Financiën, Javier Silvania, gaf uitleg over verschillende inkomens en daarbij hanteerde hij verschillende scenario's. Een van de scenario's betreft een salaris van 272.000 gulden per jaar, maar er zijn ook directeuren van overheids-NV's die 600.000 gulden per jaar verdienen. De minister vindt het redelijk dat deze salarissen naar beneden worden gesteld. Opmerkelijke situatie gisteren in de rechtbank op Curaçao. 2 Chinezen stonden terecht vanwege het invoeren van meer dan $10.000 cash. Dat is het maximumlimiet die mensen mogen binnenbrengen op Curaçao. De 2 hadden meer in hun bezit en stonden daarvoor voor de rechter. Die wilde met de zaak beginnen, maar er was geen vertaler aanwezig. Daarop besloot de rechter Google Translate in te schakelen om op die manier toch een zaak te kunnen houden. Dat gebeurde enige tijd totdat de officier van justitie bezwaar maakte en de zaak is voorlopig uitgesteld. De politie heeft gisteren een vrouw kunnen bevrijden van een poging tot ontvoering. Ze was door een man meegenomen in een auto en wist op de Cerulora-weg te ontsnappen. Daar wist ze de politie te bellen en die kwamen de vrouw redden. De zaak is in onderzoek, vooral om te kijken wat de relatie tussen de 2 is en of de man zo snel mogelijk opgepakt kan worden. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper heeft gisteren de bouwvergunning overhandigd aan Vida Nova. Het pensioenfonds wil een compleet nieuwe wijk in het leven roepen. In de eerste fase gaat het om 150 woningen en een bedrag van 95 miljoen gulden. Minister Charles Cooper heeft Vida Nova alle succes gewend en is blij met de economische boost die dit plan voor de economie van Curaçao zal hebben. Human Rights Defense Curaçao bestaat 3 jaar. Oprichter Iteke Witteveen is blij met de eerste 3 jaar en zegt dat er veel is bereikt in die 3 jaar voor de mensenrechten op Curaçao. Maar er is nog veel werk te verrichten. Onder meer voor de arbeidsmigranten die vaak al lange tijd op Curaçao wonen en werken, maar niet over de juiste papieren beschikken. Zij hoopt dat er de komende jaren verandering in komt. Aan het eind van deze Access Journaal hebben we een interview met Iteke Witteveen. Iteke, Intje Witteveen van Human Rights Defense Curaçao. Jullie bestaan 3 jaar. Nou, op de eerste plaats gefeliciteerd. Dank je. Ja, het is een... ik vind het zelf ook, ik ben er ook wel trots op.
We zijn inderdaad opgericht net in de tijd dat ook herdacht wordt of dat we vieren dat de Universal Declaration of Human Rights is aangenomen door zoveel landen. Dus het is een feestelijke maand en een maand om op te komen voor mensenrechten. Ja, want dat is wat jullie de afgelopen 3 jaar duidelijk hebben gedaan. Hè? Er is echt veel aandacht voor gevraagd, er is veel aandacht voor geweest. Als je kijkt in de afgelopen 3 jaar, is er ook veel bereikt? Ik moet je eerlijk zeggen, wel. Ik vind het dan een hele mijlpaal dat we bestaan, 3 jaar. En dat we nog nooit ook met rust worden gelaten wat betreft ons kantoor. Dat we nu ook een kantoor hebben met mensen in dienst. Ja. En dat we verschillende, we zijn helaas wel vaak naar de rechtbank moeten gaan om ons gelijk te halen of het gelijk voor mensenrechten. Dat lukt ook steeds vaker. En er is ook meer belangstelling, meer draagvlak in de bevolking voor wat zijn eigenlijk onze rechten? Hoe kunnen we meer mondig zijn en opkomen voor onze eigen rechten? En dat is iets waar ik echt trots op ben, dat we daar een bijdrage kunnen leveren. Ja, want dat lijkt me, als je terugkijkt in de afgelopen jaren, je hebt soms de relatie met de regering die uiteindelijk eindigt in de rechtbank, laat ik het zo zeggen. Maar het is ook heel belangrijk dat je bezig bent met het bewust maken, hè, en dat de bevolking weet wat voor rechten er zijn natuurlijk. Zijn dat de 2 belangrijkste zaken? Ja, voor ons is inderdaad het belangrijkste dat iedereen op het eiland weet dat je rechten hebt, wat je rechten zijn. Je hebt natuurlijk ook verantwoordelijkheden. Dat is wat we willen. Een draagvlak voor opkomen voor je eigen rechten. Op buurtniveau, op de scholen. Maar ook natuurlijk dat mensen die ook nog niet opgenomen in onze samenleving. We hebben nog steeds een grote groep van mensen die onzichtbaar zijn op het eiland. En die willen we ook graag bij betrekken en ook voor hun rechten opkomen. Wat zijn dat voor mensen? Dat zijn mensen die hier wonen zonder papieren, maar die werkzaam zijn hier ook? Ik doe daar inderdaad op de mensen die onzichtbaar zijn omdat ze hier zijn. Ook al 6, 7 jaar lang. Zelfs kinderen krijgen, maar nog niet opgenomen zijn in de burgerlijke stand, ongedocumenteerd zijn geraakt of zijn en die hier toch hun living maken en die willen we ook mee zichtbaar maken. Samen met de mensen op de buurt en samen met andere stakeholders die zeggen, die mensen wonen hier, ze dragen bij en we denken dat het goed is dat het eiland rechtvaardig is voor iedereen die hier woont. Ja, want sommige van die mensen werken, maar als er dan iets gebeurt met hun werk of als er iets met hun kinderen gebeurt, dan blijkt ze opeens zonder papieren te zijn en dan wordt het weer lastig. Ja, dat is wat wij van onze kant ook proberen te benadrukken van migranten die hier zijn. En dat zijn niet van gisteren, want de grenzen sinds de COVID zijn vooral dicht. Zeker ook met het buurland Venezuela. Die mensen zijn hier. We weten allemaal, het is openbaar dat mensen, ook al mogen ze officieel niet werken, ze werken. Dat is ook bekend in alle regionen. En we vinden het belangrijk dat zij hun plichten nakomen. Dat ze ook een medische verzekering afsluiten. Verschillende privémaatschappijen werken daar ook, die staan er ook voor open. Maar dat ze ook een zekere verblijfsstatus krijgen. Al is het maar voorlopig, al is het ook zonder opbouw van verblijfsrechten. Maar dat ze in ieder geval zichtbaar zijn en dat ze ook kunnen bijdragen aan onze staatskas. Ik noemde net al even de relatie met de overheid, die soms in de rechtszaak eindigt. Hoe zou je het omschrijven in de afgelopen 3 jaar, de relatie met de overheid? Wisselend. In het begin werden we toch een beetje gezien als bedreiging in plaats van, dat was natuurlijk wel jammer. Maar het is een nieuw probleem dat er in zo'n grote stroom mensen zeggen, ik kom een vluchteling uit Venezuela, is voor ons allemaal een nieuw probleem. Dus er was geen wet, er was geen regeling in place. Mede door ons toch een beetje dat vertellen in het openbaar en dialoog ook wel geprobeerd, is er nu wel een regeling voor in ieder geval voor bescherming. Er is ook toch meer aandacht voor, dat we wel aandacht voor, dat we inderdaad ook een soort migratiebeleid moeten hebben. Dat is er helaas nog niet, maar we zijn in goed gesprek met partners zoals de SER en vakbonden en de andere bedrijfsleven, om samen de overheid aan te bieden van er moet een beleid komen om mensen zichtbaar te maken en samen naar een win-win situatie te gaan. Oké, nou, op naar de volgende 3 jaar zou ik willen zeggen. In ieder geval succes en bedankt voor al het werk tot nu toe. Dankjewel en fijn met de aandacht en we hopen het samen met de pers en samen met de burgers te doen. Dat we alle weten van we hebben een democratie te verdedigen, we hebben een rechtsstaat te verdedigen en we zijn blij dat er een trias politicas is en dat we een rechtvaardige samenleving krijgen. Ook vooral voor de kinderen die nog vaak buiten schot blijven. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.